Limburg is zeer kleurrijk. En als we denken aan diversiteit in onze provincie, dan wordt er vaak gedacht aan de migranten die hier zijn komen wonen omwille van de mijnen. Maar onze diversiteit is veel rijker. Limburgers leven maar liefst volgens 18 levensbeschouwingen. En traditioneel denken we dan aan katholieken en aan moslims. Maar er zijn ook Limburgers die leven volgens de traditie van de Ahmadiyya-gemeenschap. Of zijn getuigen van Jehovah. Of zijn bij de evangelische kerk. En ga zo maar door. Wij Grieks-orthodoxen, wij dopen de kinderen daadwerkelijk in een doopvont. Dus het water wordt halverwege gevuld, warm water. En het kind wordt uitgekleed en door de priester 3 keer ondergedompeld in het water. Vandaag is Open Gebedshuizendag en wij nemen hier aan deel om de kerk een beetje bekend te maken in Maasmechelen. Wij wilden eigenlijk laten zien, wij zijn een klein kerkje, gesticht in 1962 door de allereerste mijnwerkers die hier in de mijn kwamen werken. En wij wilden eigenlijk laten zien, dit is ons geloof. Zo wordt het beleden in Griekenland, zo wordt het hier ook beleden bij ons. Vandaag mogen jullie als enige cameraploeg achter het heilige der heiligen gaan, want normaal wij vrouwen mogen daar niet heen. Maar jullie mogen naar achter gaan en gaan filmen, want we hebben laatst de koepel laten opfrissen door Russische muurschilderingen. Onder het motto onbekend is onbemind willen wij eigenlijk de kans geven aan anderen om kennis te maken met de islamitische godsdienst. Zowel de organisatie als de voorbereiding biedt de kans om natuurlijk op de eerste plaats met elkaar in dialoog te gaan, om elkaar te ontmoeten en ook elkaars gebruiken te leren kennen. De ervaring van de Open Gebedshuizendag voor de tweede maal duidt toch op een grote interesse en betrokkenheid en we willen die natuurlijk uitbreiden omdat de wil en het engagement bij alle partijen aanwezig is. Diversiteit, dat zijn ook jongeren en ouderen, dat zijn mannen en vrouwen, dat zijn holibies en transgenders, dat zijn valide en anders valide. En het is dus eigenlijk veel meer dan blank of zwart. En elk anders zijn is een kans, geeft nieuwe talenten om te ontwikkelen. En beste Limburgers, ik roep u allemaal op om mee te werken aan een fijn, divers Limburg. I try to keep my heart